twisted freaks and twisted hoes. Warning, do not attempt any of the stunts you're about to see. Però i condizioni di perché tipo che sei presentabile hier aan bouwen. e a questo aggiunge Spot van het plein, zeg maar. Kijk, zo ziet het er van binnen uit. Zie je? Lachen. Kijk, dat is even bezig. Oh. En kijk de andere kant op. Sweat. Nou, gek of niet, Stijls? Ah, joh. Ja, hè? Wel lachen, man. Maar ze kijkt de andere kant op, man. Steken ze straks zo in de nek met de flikkerdingen houden. Daar zitten je knietjes. Lekker, hè? Nou, dit is dat huis. Nou, de zon staat in de weg, maar dat geeft niet. Lachen. Nou, hier, daar, nou, hier was die kletter weer. En daar. Volgende keer als het helemaal af is, gaan we even verder. Hoi! Is die pop weer? Ah, 25 graden ouwe. Ja, 15 maart. 4:15, 25 graden. En morgen wordt ook, ja, en morgen ook 25 graden. In Nederland is het 8 graden geloof ik met regen. En overmorgen is het hier ook 28 graden in de schaduw. Lekker. Lekker! Hoppa! Knalletje erbij. Gaan we straks ook doen. Hop. Ja, dan gaan we verder lopen. Ik neem jullie eventjes mee. Ik neem jullie heel even mee. Nou, even meelopen met Achie. Kom staan, we gaan mee. We gaan een beetje drinken en alles, hè? Ja, we gaan even naar Hard Rock Cafeetje. Ja. Kijk, hier hebben we de kooi. Kijk, daar zijn ze aan het schoonmaken. Kijk. Zie je? Dit is de kooi. Zoals je kan zien. Hier was de Mascletta, daar zo. Kijk. Veegauto's. Zie je? Nou, weer brand van En vanavond hebben we hier om 12 uur de opening. Dus. Zo. Nou, loop maar even mee. Ik neem jullie wel even mee. Dus, hier, apenpakkie. Dat toch? Loop maar even mee. Bloem is er weer. Hier. We zijn nu on tour. Met de zaak. Hier zo. Hup. Nou. Vorig jaar filmde op de laatste. Ja, dit inderdaad, ja. Dit was vorig jaar, toen had ik dit gefilmd. Toen het donker was, toen we naar huis gingen. Ja. Weer, daar is die kooi. Hier zo. Ja, Mascletta kooi.
zoals jullie weten staan we daar altijd. Hier, het gebouw, s'avonds met een beetje lamp. Nou, hier staan we altijd. Hier, de zebrapad. En dan als we daar ook kijken, en dit is dan de kooi. Zo. Wacht, ik ga proberen even in de lucht te staan. Geen auto's. Wacht hoor, kijk. Hier staan we. En dan kijken we zo naar die show, zeg maar. Nou, en daar hebben we Taco Bell, Burger King, shit. Dus. Zo. Nou, hier gaan we naar rechts. En dan rechts links. En dan gaan we bij het hotel. Kijk, lege straat. Ik denk dat het lege straat is. Maar als jij hier gewoon een grote vlinder afsteekt, hier zo. Ja. Waar ze spreken. Ja. Dan ben jij gewoon de Panari. Dan ben je gewoon, dus. Dan ben je gewoon de lul, zeg maar. Mooi. Ja, je kan lachen, maar ik heb toch niks. Kijk, daar was die ene mooie. Oh. Als ik vind, daar was die mooie pop. Dus. Dat je zeg maar zo, hier, zo de straat in zo. Kijk hier. Dat is dubbel eens. En dan hebben we hier ook. Hier. Carrère, ik zal typen. De volgende keer als je wil weten. En dan heb je hier. Ja, voor de vraag blijf nog maar een keer kopen, hè, hier. Carrère de Bella, of zo. Dat staat er nu voor. Ja. En dat is, dat kun je daar dus kopen. Smal straatje, en we komen met troep. .com, hè? Stel je gewoon. .com, ja, oké, we zelf, ja. Nou, dit is het. We lopen er gelijk even langs. Ja, gaan we even langs lopen? Ja, we ben met Zenafen hier zijn, met vuurtje en met stijls. Ja, we nemen jullie even mee. Nou, hier uit. Maar kijk hoe druk het is. Zie je? Iedereen vuurwerk kopen. Moet je kijken. Nou, hier gaan we dus niet naar binnen. Dat is wel een grote winkel. Ja, wel. Maar hier hebben we al traken en zo gekocht, dus
Nou, hier kun je ook kopen. Dat is een van de shops, zeg maar, die buiten de bekende. .com, inderdaad. Kijk hier. Hier allemaal poppetjes en shit. Ja. Maar dat is buiten vuurwerk om. Kijk hier, daar heb je ook reistassen en zo, zie je. Oké, toch. Straat van hem. Kijk, eten, troep. Ik heb allemaal souvenirs en zo kopen. Dit. Zaaltjes hier ook. Ja. Stoken, kleine spullen, kleine matjes. Nou, daar kun je ook vreten. Eten halen daar ook. Hier. Zo. Dan kun je drinken halen, hebben we net gedaan. Dan kun je zuip halen. 5 euro, 10 euro. De hele emmer kun je ook halen. Even kijken hoor. Ja, dat is daar een emmer. Kijk hier, emmer. Nou, maar wij hebben geen emmer. Kijk. Stijls. Kijk. Oh. Zo doen we dat, dopen. Nou, gaan we terug. Voilà. En dan beneden stijls. Kijk, stijls hebben grootte. 9 euro. Liter. Nou, jij helemaal met je kop in beeld natuurlijk. Euro. Kijk. Voilà. Kijk, we zijn nog ver hoor. Hier. Lekker aardbeien tussen. Oh. Lekker hoor. Ja. Ja, die kleine is van mij. We hebben al klus, die hebben wel groot hè. En lekker hè? Lekker man. Goed zeg. Nou, ga maar die kleine maar weer. Ja. Hoppa. Kleintje. Proost hè? Ja. Proost man. Toch? Later, piemels. Hoi. Druk eens op die rode knop. Dag. Ja, dit soort vuurwerk mag dan hier wel. Ik ga zeggen, ja, wat mag dan wel, maar wat dan niet. Kijk, allemaal mensen gaan kijken, kleine dingetjes hier ook. Dan weet ik het ook allemaal. Ja. Eén hondje aansteken. Lekker. Nou, dat mag dan weer wel. Dus. Niet Hoi. Pot en pannen, jongen. Plastic emmer en een koekenpan. Lachen. Mooi jongen. Sweet,
flesje mee. Hoor, is er wel morgens. Later. Kijk. Ja joh, maar even shoppen. Carrera de Poeta Miseiros. Massiros. Even lopen. Gaan jullie even meenemen. Hoppa. Kijk eens. Pirofocchi Fantasia. Dat is de tweede winkel hier in Valencia. Hetzelfde allemaal. Dus. Helemaal goed. Ja, het is gewoon bijna hetzelfde, zo moet je zien. Dus voor mij mag binnen niet gefilmd worden. Ik moet gewoon lekker van buiten. Laten we zo meteen even zien wat we gekocht hebben. Ja toch? Gewoon goed. Hoi. Daar. Klein tassie. Bekende shit weer. Ja. Die gram ik zo natuurlijk weten. Ja. Totaal 10 gram. Kamikaze weer. Ja. Deze weer. Nummer 3. Nummer 4. 20 stacks. 10 euro. 2,50. De nieuwe single shot. Elgato. 32,4 gram. Dus. Ja. Hoor eens wie je hoort op de achtergrond? Ja. Ruben. Ruben is op de achtergrond. Kijk. Doen we zo? Ja, doen we gewoon even zo. Kijk. Hier. Dat is het. Gaan we zo meteen stoken. Zie je later. En de Trivis. Hoi. Hi. Boys and girls. Zijn we weer. Valencia 2019. Vuurwerkcollectie. Dus dat is dit eventjes. Dus. De rest komt later wel. We gaan even verder. Hoi. Later. En de Trivis natuurlijk hè. Wat heb je daar staan? Wat gaan we doen? Megatrons 4. ARS en Trueno Azul. ARS. Stooksessie. Hey, kut. De Megatron? Ja. Oh, die is een hart. De Trueno Azul. Kijk. Kut. Wat doe jij nou?
Mooi spul. Mooi spul. Mooi ding, man. Lekker hoor. Later. Tyfus. Hoor. Oké. Tweede poging. Zie je het ook, hè? Alles weg? Voor mij wel. Tuurlijk. Later. 2 keer bradje nummer 8. Papa. Beetje zwaaien nu. Kijk hè. Ja. Helemaal gek. Helemaal gek. Ja toch? Lekker. Oh ja. How many grams? 150. 150? Homemade. Zo. Fuck. Very nice. Very good. Hoi. Kijk uit daar dan. Lekker. Ja, die blijft goed hè? Wacht hè? Ja. Tik er nou in. Hoppa, kast erop. Ah. Lekker hoor. Oh. Lekker. Hier. 3 keer over de 6 tegen. Lekker. Later. Tyfus. Ja. Zeven gram? 5. Wat is Primo? Funker? Nee, is nieuw best niet. Ja, het is Funker, 7 gram. Niet meer. Oh. Lang? Wat een groot ding niet, joh, maat. Lekker hoor. Wat doe jij, jongen? Maar dan gaat hij nog gaan rennen. Ja. Ik denk het wel. Oh, weg.
brandt nog! Hij brandt nog! 20 vlinders. Kijk, fik erin straks. Helemaal gek. Gelijk voet hem weg, hè? En nou. Zo. Maar gingen er wel even een paar Paar even dingen. massaatjes. Zoep. Oké. Ja, champion nummer 4. Fik erin, 20 keer. Hoi, ploppertje. Wat was het? Lekker. Ja, echt waar. Tweede rocket, nummer 7. Fik erin. Grauw aanstek. Ja, maakt niet uit. Ja, deze gaat hij wel doen. Mag ik een keer rennen hoor? Nee, dat doen we. Ah, fuck! Graf aansteken, man. Kussen, hoor. Grafzooi! Wat een grafding, joh. Kut zeg. We zijn er weer. Ja. Heb je vuur? Ja, kom dan. Kom op. Hij is er gewoon aanzetten. Aansteeklont, geef niet. Fik erin, kijk eens. Oké. Ouderwets, aansteeklont. Ga daar, hè. Oké. Graf aansteken, hier man. Kijk dan, helemaal vertiefd. Even schoonmaken. We zijn zo terug, verslaafde. Later, tuvis. Hoi. Hallo. Ja, langzaam zeg. Hoppa. Lekker hoor. Very nice. Hier. Smeulen, very nice. Later. Oké. Kijk wat ze doen. Oké. Lekker. En die zon. Kijk, iets verder weg. Ja, maar Ik kan niet die verder weg. zon, Dat komt niet uit. Nee. Je boeddha, jij doet lekker hoor. Plastic, hè? Hugo Pyro. Bueno. Oh. Plastic. Plastic. Bueno, jongen. Lekker.
much gram? 4 gram? Ja, eso, ja. 20, 20, 20. En die? En die? Cien. 100? Hier. 103 gram. Hier ook. Die. Ja, zit niet zo goed. Kijk maar. 103 gram. 20 gram is. En die kleintjes, dan kun je rekenen op 10, 11 gram. Rondom. Rondom, maar nee. Kijk maar. Maar in ieder geval, wordt gek. Wordt gek. Mooi. Gewoon een stalen bintel, hij rust hier gewoon op zijn.